Dan eerst maar een puntje van orde. Het is niet toegestaan om uitingen van voor- of afkeur mee te nemen naar binnen. Ik had dat van tevoren ook al tegen u gezegd, dus ik verzoek u uw spandoeken even op te rollen. 40 mensen hebben zich aangemeld om aan te spreken. Dat is een teken aan de wand. Het is een teken van een breed gedeelde zorg en teleurstelling en boosheid over de besluitvorming tot nu toe. 3 dingen waarom dit bouwplan niet door moet gaan. Ten eerste, hier komen geen woningen die het startersprobleem oplossen. Slechts 15% bestaat uit sociale huurwoningen. En die zijn er overigens pas ingetekend na alle onrust over dit plan. De asfaltbetontrein denderde rukzichtloos over de natuur en dwarsbelangen heen. We zijn nu zo ver dat Hempensteuns helemaal opsloopt is en Gautam op één stukje green zijn dorpsziel verleen had. En dat laatste stukje green moet er nou ook onlopen. Maar als gevolg dat een jaren oud vogelparadies in Reek ophield. Ik had een vraag voor meneer Jan-Huis van Santen. Hoe zit het precies met de verhuizing van die vogels? De gemeente heeft gezegd, wij hebben betaald en we trekken onze handen ervan af. De provincie zegt, ja, we weten het niet. Nou, ik kan u verzekeren, de Vogelwacht weet het wel. Die verhuizing is compleet mislukt. Er wordt niet of nauwelijks gebroed in de gebieden die gecompenseerd zijn. De groene long voor ons dorp en alle wijken om ons heen wordt kapot gemaakt. Jullie kunnen het nog stoppen. Het aantal insprekers en alle oproer zegt genoeg. Ik zou zeggen, hou die polder. En hou de grutto's en kievieten en tuurluurs en schoolexers en wat niet al meer. Fijn dat jullie er allemaal zijn. Ik ben Roel Boersma van Vogelwacht Leeuwarden. Ik ben een van de gelukkige beheerders van de Hoerspolder. Sinds een jaar of 3, 4 nu volgens mij verzorgen wij jaarlijks een aantal excursies om toch maar zoveel mogelijk aandacht aan dat kleine poldertje te geven. Want hij wordt bedreigd door woningbouw, door de toekomstige hem. Maar wij proberen van alle kanten om die hem op afstand te houden, zodat we hopelijk in de toekomst die weidevogels daar ook kunnen behouden. Die polder, zoals je ziet, staat nu vol in bloei. Dus er bloeien boterbloemen, er staat zuring in bloei. Maar het is een heel kruidenrijk grasland. Eigenlijk een beetje hoe Friesland en na de oorlog met dat extensieve kleine keuterboertjes, zo zag heel Friesland er zo'n beetje uit. En dat extensieve, dat kleinschalige, is waar wij de vogels van houden. En in combinatie met dat kruidenrijke zorgt dat het veel insecten trekt, dus dat er voor de kuikens veel vreten te vinden is. En dat maakt het eigenlijk een soort superbiotoop. Alles opgeteld hebben we op slechts 8,5 hectare, dus eigenlijk maar op een postzegeltje, ieder jaar zo rond de 100 broedbare weidevogels. Enigszins schrijnend ook wel, maar ook wel mooi omdat het dus eigenlijk een biologielokaal onder de rook van de stad is geworden. Ik open de vergadering. Van harte welkom allemaal bij deze besluitvormende raadsvergadering. Bij de vorige inbreng heeft onze fractie al ruim aangetoond dat op dit moment het totaal niet nodig is om hier woningen te bouwen, omdat de ruimte zat is op andere plekken. Ik werd vanmiddag aangesproken door mijn schoondochter in Spee. Die zei, Bouke, je moet het echt hebben over dat wij nergens een huis kunnen krijgen. Want het gaat niet alleen om broedparen van vogels, het gaat ook om, wat zou ik zeggen, broedparen van mensen. En dat zijn er best een hele hoop.
Jo, als wethouder in Zeeziken of als college in Zeeziken, jongens, we hadden signalen al hier al jet. Er is grote bezwieren, we moeten in het want dit levert procedures op. En dat gaat nou echt gebeuren, want het gaat naar de Raad van State, het gaat nog meer vertragen. Dus we gingen op een tweede spoor inzetten moeten. En daar heb ik jou nooit over. Wij hebben een hele grote woningbehoefte die ook groeit. Wij wedden niet op één paard, of we hebben niet één pad, maar we hebben vorig jaar 900 woningen in Leeuwarden toegevoegd. Hoeveel empathie heeft de wethouder op dit punt getoond richting al die insprekers? 0,0. Tuurlijk kunt u besluiten, we stellen niet het bestemmingsplan vast. De consequentie die dat heeft, betekent 20 miljoen in de min. En dat betekent gewoon dat we moeten zoeken naar bezuinigingen. En uiteindelijk werk ik uit de kaders die u als raad vaststelt. De meerderheden van de gemeenteraad hebben keer op keer stappen gezet in het vervolg van het ontwikkelen van de HEM. Het zou heel apart zijn dat ik dan zeg, nou, ik heb u gehoord, maar het lijkt me toch een slecht idee. Dan gaan wij over tot stemming. Dan is het bestemmingsplan aangenomen met 27 stemmen voor en 10 tegen. Het bestemmingsplan voor de HEM is inmiddels helemaal aangenomen vorig jaar in de gemeenteraad. Dus in principe zijn we daar helemaal uitgekletst. Alleen er lopen nu nog 2 procedures via de Raad van State. En die hadden officieel al behandeld moeten zijn, maar dat moet binnen een jaar. Alleen wegens het personeelstekort... de kluut. Ja, daar vliegt hij. Die ziet waarschijnlijk iets aankomen, wat de kraai in de boom of zo. Ik vond dat Roel heel levendig kon vertellen over het leven in de Hoenspolder. En hij neemt je mee. Zoals ik nu ook merk bij de groep die nu begeleidt. Hij neemt mensen mee in het verhaal van de Hoenspolder. En dat verhaal doet gewoon zijn werk. Ook bij mij deed het dat. In dit geval begon ik gewoon direct te krabben. En dacht ik van, ik moet in beweging komen. Nou, toen heb ik contact opgenomen met Roel. En toen heb ik hem mijn idee voorgelegd. Zo van, goh, joh, wat zou je ervan vinden om zonder budget, zonder ervaring... gewoon een film te gaan maken over het leven van de Hoenspolder. En het doel is om de ziel van mensen te raken door te laten zien... wat dat verborgen leven in deze polder met zich meebrengt. Ik denk dat als je de pracht van het leven laat zien... dat mensen in beweging komen... en de volgende keer dit soort beslissingen over nieuwbouw niet meer nemen. Nou, zou u de telefoon bij wijze wat aan het sparren was en zei... nou, ik heb wel een boordje, ik zei misschien kunnen we er op de Wurmerveert varen... en dan wat met de telefoon wat opnames meidjes. Dat begon al hier heel professorisch eigenlijk. En uiteindelijk... dachten we, ja, dat moeten we toch iets professioneler oppakken. Dus toen heb ik een oproep dienen op de social media kanaal van de Vogelwacht Ljouwert. Maar de oproep van, nou, we zien eigenlijk een cameraman die u eens helpen wil om een film te maken van de Hoenspolder. Prachtig. Ja, dit is het. Dit wil ik hebben. Ik ben altijd heel erg geïnspireerd door dingen als Planet Earth van David Attenborough. Ja, dat is helemaal top. Hier ben ik echt blij mee. Ik kom natuurlijk nooit op dat niveau, maar ja, toen zeg ik dit bericht en nou, dan gingen we even praten. Het is een hele leuke club van vrijwilligers en nou, ik kies iets, dit viel wel goed. Ik wil hier wel mooi werken, dat vind ik wel oké. Nou ja, zodoende zit ik hier nou eigenlijk al heel wat weken. In die winning voor nou. Wij gaan de polder in. Om te zeggen dat ik nog wat brierperen mis in de totaaltellingen. Dat doen we eigenlijk één keer in de week op eentje te mooi. En de rest van de week laten we de polder op mijn rest om de kans van slagjes zo groot mogelijk te maken. En ik zal nu aan de wildkamer opnieuw plaatsen, want we zijn dwanen met het meisje van die film van de Hoenspolder. Dus ik wil hem eigenlijk nou in de nabijheid van een skriezen neerzetten die het ergens de komende dagen uitkomen moet. En ik zal zien dat er een aantal nesten uitkomen binnen, zodat ik de status daar weer van aanpassen kan. Ja, voor de rest is dat een beetje afhankelijk van wat gebeurt er in de polder en dan passen we eens wat op aan. Pieken niet nest. Dus ik zet hier aan die camera even bij, want als mijn peren letten dan in die pieken onder kuier.
Dit piekje kroep trikkel uit. Ik ben verleden hier op een raadsvergadering geweest, hier in het gemeentehuis. En daar hier een politicus het wordt oer Uspolder. En toen heb ik commentaar Jan, in de raadsvergadering als toeschouwer. Ik zeg, dit zijn leugens en dit klopt niet. Nou, daarna weer pauze en toen kwamen er meerdere raadsleden naar me toe en die zeiden, ja, je hebt gelijk. Ik zeg, ja, maar dit is toch een poppenkast dan? Ik zeg, ik wil hier niet eens tussen zitten. En toen ben ik voortgegaan. Ja. En wat weer de poppenkastfactor dan? De poppenkastfactor is dat iedereen wil shirt wat het belang is van zo'n mooi natuurgebied. En daar wordt gewoon, ja, net oprecht over praten. Maar dat is dus in de politiek is dat van ondergeschikt belang. Het economisch-financiële belang is volle groter. Kijk, vroeger was het hele uitbreidingsgebied van Leeuwarden aan de zuidkant, de Zuidlanden, was een heel goed weidevogelgebied. Maar in de tussentijd zijn er op allerlei plaatsen buurtschappen gekomen. Bij al die gebieden, daar zaten weidevogels en ook in flinke aantallen. De gemeente heeft daar volgens de regels die daarvoor gelden geld op tafel gelegd en heeft toen vervolgens gezegd, dan hoeven wij verder niks meer, wij kunnen bouwen. En dat dreigde hier ook bij het gebied hierachter. En toen hebben wij al heel tijdig de vinger opgestoken en gezegd, ja, maar als daar nu ook nog gebouwd gaat worden, dan wordt dit gebied helemaal ingeklemd. En dat zeggen ook alle deskundigen, dan is het afgelopen met de weidevogels. Ik heb in de kast denk ik wel zo'n stapel liggen van allerlei inspraakreacties en bezwaarschriften en beroepsschriften. Maar ja, het heeft in zoverre enigszins geholpen dat de gemeente in het bestemmingsplan wat de gemeenteraad nu heeft vastgesteld, een kleine bufferzone precies aan de andere kant van de Wirdermervaart heeft ingepland. Maar die is op zijn hoogst 100 meter en op zijn smalst 40 meter. Terwijl in onze ogen, en alle deskundigen bevestigen dat ook, 300 meter moest zijn. En uiteindelijk liggen er nu 2 beroepsschriften bij de Raad van State, waarin wij onze argumenten nog eens een keer op een rijtje gezet hebben van gemeente, wees nou wijs, zorg nou dat dit in stand kan blijven, zoals jullie ook als politiek hebben uitgesproken. Maar ja, wij als Leeuwarden moeten huizen bouwen, dat vind ik ook. Maar als er nou iets is waar de gemeente Leeuwarden geen gebrek aan heeft, dan is het aan bouwgrond. Want ze kunnen in datzelfde grote plan de Zuidlanden, misschien hier een kilometer, 1,5 kilometer vandaan, kunnen ze meer dan 3000 woningen neerzetten in een gebied waar geen weidevogels zitten. Doe het dan daar en spaar dit gebied en hou met de woningbouw in de hem hier rekening mee. Het waait. Ik wil eigenlijk de lente vertellen. Het paren, de lezen, de jonkies die eruit komen. Ja, dat is juist gewoon dat Lietse leven. Mijn mem die op die Lietskes post, dat is gewoon prachtig. Ja. Maar dit is heel prettig. Dit doet voor mijn mentale gezondheid is dit gewoon echt heel goed. Oké. Ja. Ja. Soms dan ben ik best wel wat druk in mijn hollen. Ja. Ik trek je niet cameraman West. Ik heb hele leuke dingen gefilmd. Ik heb de TMF Awards, MTV Awards. Echt veel grote dingen. Maar op een gegeven moment roept het steeds meer ouder. Dus de klussen werden eigenlijk steeds lietser. Toen moest ik eigenlijk wil stoppen. Omdat het gewoon net ging.
Wie ontzettend depressief. Constant heel neerslachtig. Daar heb ik nog steeds wel les van, dat ik dat ben. En ik heb er eigenlijk al vanaf mijn 15e les van. Nou, nog een keer opgenomen West op mijn jochentje. Ik ken er nou wat meer om geniezen, omdat je bent wat ouder. Ja. En een keer wat beter relativeren. Alleen het is wel heel moeilijk geweest. Ja. Ik vind het wel heel mooi om mensen gewoon een beetje blij te maken zien, wat mooie beelden. En dingen die belangrijk zijn. Hè. Natuur is gewoon heel belangrijk. Ik vind eigenlijk gewoon wel heel belangrijk dat meer mensen er wat meer van mooi weten. En, zo probeer ik mijn steentje een beetje bij te dragen. Ja. Nou ben ik benieuwd, het is uit is of net. Ik hoop het net eigenlijk. Als je haar bloedje romstappen die skriers. Het kan best zijn dat ze het uitkomen binnen, dat ze misschien nog wel pieken hebben. Ja, die is ik al uit. Er is hier een eilen bleu. Deze skil, we zien het nest. Ja, het is ook koud, dus ze zitten er niet meer op. Ja, ze zitten overal, want in totaal op de hemkant lijnen nou 6 of zo nesten, volgens mij. En op deze kant 16 zandjes nesten. Maar ze zitten nu al in de fase van of krijg uitkwam of krijg net. Dit doe ik in mijn vrije tijd. Voor mijn werk, voor de kosten, sta ik voor de klas. Docent rekenen onder andere. En naast dat werk heb ik in het voorjaar mijn vogelwerk, noem ik het wel eens. En we zijn vanuit de gemeente zijn er toen ecologische adviesbureaus gevraagd om in kaart te brengen wat de weidevogelstand is in die polder. En of dat dan eventueel ook in gevaar zou komen. Er zijn ecologische quickscans hebben daar plaatsgevonden. Daarin staat geschreven dat de waarde wel behoorlijk beperkt is. En dat begrijp ik eigenlijk niet zo goed, want de BFW, Bond van Friese Vogelwachten, is telpartner van de provincie Friesland. Dus alle telgegevens die we jaarlijks al decennia lang uitvoeren, zijn ook beschikbaar voor de provincie Friesland. Alleen die telgegevens zijn dus eigenlijk nooit gebruikt in de hele procedurele kant in het gebiedsontwikkeling van de HEM. Want ik ben ook wel wat, of niet wat, ik ben ook teleurgesteld in de gemeentepolitiek. En we hebben avond in de raadzaal erbij gezeten dat je denkt van nou, volgens mij maken we een goede kans dat sommige partijen tegen het bestemmingsplan gaan stemmen. Maar uiteindelijk buigen ook de partijen waarvan je denkt van oh, die stonden toch aan onze zijde. Wat is er nou toch gebeurd? Dus ik ben boos en teleurgesteld en alles tegelijk. Maar ergens heb ik ook nog wel de hoop dat via de Raad van State dat we toch nog gaan zegevieren. Ik kan me bijna niet voorstellen dat uiteindelijk de rijkdom die daar leeft in die polder en alles wat daar gebeurt, dat het toch nog genegeerd gaat worden. Ik kan me eigenlijk niet voorstellen. Maar misschien is het naïef hoor en komt het omdat ik zo betrokken ben en dat ik het eigenlijk niet wil zien. Nu gaat er uit. Wetter, dat moet we hebben. Ja, is hij die zong altijd. Op een oude plup en dan is hij die zong en gisteren is het altijd weer. De lippen ben er weer. En dan gong is hij jongen en dan weer met het lange hier en het wapperen en hij weer zo wees. Eigenlijk willen wij vanzelfs graag weer dat het weer heel wetter is, want dan is het alweer weer riek maar de vogels. Maar nou de ruimte. Zo, dat gaat hier. Schitterend. Als we iets weten maken van de polder en hoe het werkt en hoe het bij het wettersysteem en de wetterhuishouding zit, ja, Oorn heeft alle kennis. Die rent je zijn leven lang om, die is hier hikken en tijn op de pleats. Hij weet van sommige vogels ook, nou, die moet ongeveer daar zitten, want daar zit ze al jarenlang. En ja, die kennis en die ervaring die is machtig mooi voor zelfs. En we vullen elkaar om, tenminste zo zag ik het. Wat binnen wij blij dat Roel hier bij ons kwam. Want wij waren al door het hasnetten een beetje een stukje gemaakt en dit en dat. Maar toen kwam Roel. En Roel was zo enthousiast en die had zulke goede ideeën dat wij konden erbij letten. En ook even terug, al
zo christelijk, meer dan 60 hebben het maar onze groep al dingen. 60 hier? Ja, en dan best wel de jongste, kleine jonkje. Ja. Alleen wat groter. Ik heb semantische dementie, maar de varianten van afasie. Dat betekent dat ik moeite heb met de taal spreken, voor begrippen, lezen en wat de toekomst brengt, dat is onvoorspelbaar. Dus we moeten het net erin letten, want ik wil de mooie wereld net missen en terugkeren. En vooral bij de vogelswezen en de meisjes. Ja. Ja, maar wat heb ik een geluk. Maar zoveel Oekraïnse fijne meisjes die me helpen. En die het nice misnemen. Zoveel. Mooi. Ik zou ze graag nog wel nou letten, maar op zien ieren dat ik nou bij die wijzen mooi. Ja, nou ja, fysiek is dat hartstikke knap hoor. Dus ja. Hier boven u toch? Nee. Achter de ganzen daar staan 2 volwassen grutto's. 2 meter daarnaast. Ja. En als je goed kijkt zie je af en toe een pluizenbolletje in het korte gras tussen die ganzen. Hoe is het mogelijk dat de wethouder, Kees Geerts, en dan praten we over al een paar decennia geleden, hier langs liep, dit zag en toen toch gedacht heeft van dit is een hele mooie plek om nieuwbouw te plegen. Ja. En dat al die wethouders daarna, ondanks deze pracht, toch meegewerkt hebben aan de nieuwbouw op de Hem. Vanaf het moment dat ik wethouder werd, had ik eerst in het oude stadhoudelijk hof een kamer. En na een paar jaar werd dat opgeheven en kreeg ik hier een kamer. En daar heb ik een jaar of 8 gezeten. Dan heb ik het over de periode 85-97. In Kammingaburen werd de eerste aansluiting op stadsverwarming officieel gevierd. Hoi Ab. Ga even, jongen. Goed je te zien. Dankjewel. Jou ook. Wij dachten pratend over de Hoenspolder, toen we over de Hoensdiek liepen. Ja. Eigenlijk weten heel weinig mensen van datgene wat er, nou wat is het, 20, 30 jaar geleden gebeurd is. Wat de gedachten toen waren. Ja. Want daar zit een beetje de bron van de discussie. Zeker, zeker. Hoe herinner jij je die tijd? Nou, moeizaam, want het was niet zoals jij zei 20, 30 jaar. Het is 45 jaar. 45 jaar, goedemorgen. Dus het is echt heel lang geleden dat het begonnen is. Ja, ik kan het natuurlijk. 1978 zijn de eerste woningen gebouwd in Kammingaburen. Op dat moment bestond binnen Leeuwarden het idee dat de stad enorm moest uitgroeien. Het moest stadsgewest worden, later stedelijk knooppunt worden. Kortom, Leeuwarden moest mee in de vaart der volkeren. Met een panorama van Kammingaburen wordt dit journaal besloten. Dat Kammingaburen een geslaagd product van plannen maken en realiteit is, mogen deze beelden illustreren. Als je kijkt naar de Hem en de Hoenspolder, ja. Er is een bepaalde manier, een bepaalde houding, waardoor er onvoldoende rekening wordt gehouden met wat wij willen incorporeren in onze stad. Het is geen houding, wat je zegt, want het is geen onwil. Het is alleen misschien een stukje onmacht om te moeten kiezen. Ja, maar het is niemand, ik denk ook de huidige wethouder, het huidige college, de huidige raad, had het liefst natuurlijk gehad dat... Maar wat blokkeert dan dat er andere, betere besluiten worden genomen? Omdat er eerder zeg maar, allerlei andere afspraken zijn gemaakt. Ja, goedgekeurde plannen. Iedereen was het ermee eens. En op een gegeven moment komt, en dat kan terecht zijn hoor, begrijp me goed, komt er een ander bezwaar. En dan moet je afwegen van, staat het besluit van de gemeenschap in het verleden, moet dat dan onmiddellijk wijken voor belangen die door één of meerdere mensen worden gediend. Nou, dat is een afweging en daar is de gemeenteraad voor. En als de gemeenteraad het niet goed gedaan heeft, dan komt er ongetwijfeld, want in dit land is alles gejuridificeerd. Ja, dan komen we bij de Raad van State terecht. Ja. En die maakt dan een beslissing. Ja.
Maar als ik nou heel eerlijk ben, dan zeg ik van, want we hebben het hier over een gebiedje. Klein gebiedje. Terwijl als ik denk, als we al die energie van de bezwaarmakers nou eens 20 jaar geleden hadden gestopt in bezwaar maken tegen hoe het landbouw en veeteelt zich heeft ontwikkeld. Oh, ja. Want 90% van de grutto's zijn niet door woningbouw teloor gegaan. Maar daar hadden we tegen moeten doen. Dus als je over reflectie hebt, dan hadden we daar veel meer moeten doen. Hadden we veel meer grutto's en landschap kunnen behouden. In die tijd heel begrijpelijk dat ze het deden. Nee, zeker. Maar terugkijkend had dat wel wat anders gekund. Wij hebben advocaat Valentijn Wusten, we hebben Aron Tiet, Drokma Geerburger. En Jood gaan we echt even naar hem toe om het laatste oorlist te hebben. We hebben ook een ecologisch rapport hebben opstellen laten, de contra-expertise. Omdat de gemeente die het per quickscans die net voldoen over de waarde van het gebied. Wat Valentijn juridisch moet uitzoeken is of er op het moment dat het bestemmingsplan wordt vastgesteld, juridisch een verplichting tot compensatie was. Want dat ontkennen zij. Wij zeggen, er is onvoldoende rekening gehouden met de belangen van die weidevogels. De gemeenteraad zegt, wij hoeven geen rekening te houden met de Hoenspolder. De Hoenspolder heeft geen status, heeft geen beschermde status in het provinciale weidevogelbeleid. Het wordt ons steeds voor de voeten gegooid van, nou ja, de vogels houden daar toch nog stand. Het maakt niet uit hoeveel huizen je er tegenaan zet. Dat verhaal klopt niet. Kijk, ze houden stand omdat er zo'n enorm beschermend netwerk omheen zit. En de vogels kunnen ook nergens anders heen, want in heel Friesland is de armoede met weidevogels. En daar komt het rapport van de Algemene Rekenkamer om de hoek kijken. Er zijn niet zoveel uitwijkmogelijkheden meer. Dus wat de gemeente ook steeds in dat verweer toch ook weer zegt van we kunnen er wel tegenaan bouwen, want het maakt toch niet uit. Dat klopt niet. Dat moet ook wel heel duidelijk zijn. Ik heb het ook al meerdere keren hier nu in deze bijeenkomst gezegd. Onze overheid is stuk. Er moet er ook wat met de kwaliteit van ons openbaar bestuur. We zullen toch ook iets met... Het is niet alleen maar een probleem, een natuur- of een ecologisch probleem. Het is ook een probleem over ons openbaar bestuur. Ja. Daar mopper ik al heel lang op dat we een openbaar bestuur hebben die bij de bestuursrechter daar staat te praten alsof ze een particulier belang vertegenwoordigen, in plaats van of ze een publiek belang vertegenwoordigen. Publiek belang, dat betekent wel dat je ook alle belangen daarbij hebt te betrakken. En niet alleen maar dat ene besluitbelang van het daar kunnen bouwen. Ik laat jullie gewoon wat zien. Dat is een mooie shot dit. Ja, ja.